Daarna is zo'n wenteltrap, maar die wenteltrap is hier rechtgetrokken. En dan kunnen we een aantal onderdelen herkennen. We hebben hier thymine, een stikstofbase. Dit is de deoxyribose, de suikergroep. En dan hebben we nog de fosfaatgroep. We kijken naar de suikergroep. De ribosegroep heeft een aantal C-atomen. Te beginnen bij 1, 2, de 3, de 4 en de 5. Aan de 5-accentgroep, daar zit de fosfaatgroep aan vast. En de 3-accentgroep is de groep waaraan die bij de fosfaatgroep van de daaropvolgende nucleotide vasthecht. Dus in dit geval loopt, als we die kant naar beneden gaan, de streng van 5-accent naar 3-accent. Omdat hier de fosfaatgroep vastzit aan de 5 en hier zit die aan de 3 vast. Hier een stuk DNA. Door helicase, een soort enzym, is die opengemaakt als een soort ritssluiting. En hij gaat steeds verder open, die kant op. Dan is dit de 5-accentkant en dit is de 3-accentkant. Nou, dat betekent dat je hier natuurlijk de 3-accent hebt en hier de 5-accentkant. En aan deze kant is het heel makkelijk, want hier waar die open is, daar begint RNA-polymerase en die maakt daar een stukje RNA aan vast. En die kan dan verder met het aankoppelen van DNA. En die kan er elke keer, naarmate die rits verder open gaat, kan die er een stukje DNA aanplakken. Zo. En zo krijgen we de complementaire streng. En die gaat dus in dit geval van 5-accent en die bouwt aan de 3-accentkant eraan. Dat gaat prima. Aan deze kant is het wat lastiger, want die moet ook van 5-accent naar 3-accent gemaakt worden. Dus dat betekent dat hier een stukje RNA gemaakt wordt en daaraan gekoppeld wordt de nucleotide deze kant op. En hier houdt het dan weer op. En hier gebeurt het weer opnieuw. Hier komt een stukje RNA. Daaraan kan het DNA gekoppeld worden. En dat betekent dat hier ligase moet komen. En ligase zorgt ervoor dat hier het RNA weggaat en vervangen wordt door DNA. En deze stukjes zijn de Okazaki-fragmenten. Dit is de leading strand. Die kan dus in één keer eraan gekoppeld worden. En dit is de lagging strand. Die wordt dus elke keer met Okazaki-fragmentjes verlengd.